We zijn hier vandaag in Bergsenhoek en vandaag gaan we een Werwix Experience houden samen met Eriks. We gaan vandaag een Wim Hof ademsessie doen. Zorg ervoor dat de deelnemers die hier zijn, dat ze iets meer in de ontspanning kunnen komen. Nou, middels je ademhaling kun je opschakelen, maar ook afschakelen. En vandaag willen we eigenlijk zorgen dat ze zo optimale mogelijke focus hebben. En dus door ze te laten terugschakelen gaan we ervoor zorgen dat ze meer focus hebben en iets meer in rust hun dag starten. En dat kunnen we doen met de ademhaling en dat gaan we doen. Wie jij bent is uiteindelijk het allerbelangrijkste. En daar willen we op inzoomen. En wat HNR heel leuk doet, is de mens. Eerst de mens leren kennen. En als je die leert kennen en daar een beeld van hebt, dan pas nadenken over waar die eventueel zou kunnen passen binnen de organisatie. En voor de kandidaat vice versa natuurlijk hetzelfde. Eerst de mensen van Eriks leren kennen en dan pas bedenken, is dit een organisatie waar ik zou willen werken? En dat zorgt ook voor dat vanuit daar ga jij weer wat makkelijkere verbindingen aan met de ander. En zeker als je een groepsproces hebt waar je eigenlijk allemaal hetzelfde doet, ervaar je ook allemaal hetzelfde en dan gaan ze al de dialoog met elkaar aan van hey, dit heb ik ook. En dan ervaar jij dit ook zo? Nou ja, ik ook. En daardoor ontstaat ook de verbinding in de groep. Ik heb één keer bij een event gezeten waar een kandidaat was die wellicht op papier gezien misschien niet door de eerste selectie zou zijn gekomen. En door met diegene eerst in gesprek te gaan en te leren kennen en te kijken naar joh, wat zou die voor de organisatie kunnen betekenen, is daar gewoon een hele mooie match uitgekomen.